We leven in een tijd waarin bijna wekelijks dagrecords worden verbroken qua temperatuur. Maar afgelopen winter was het ook heel erg nat. En ja, wat betekent dat nu voor de planten, Chantal? De afgelopen paar jaren hebben we voornamelijk heel veel met droogte te maken gehad. En dan krijg je nu zo'n herfst, winter en eigenlijk ook nog een voorjaar dat het... Veel regen. Heel veel regen. Je ziet dat het water niet meer wegtrekt. En als ik in mijn eigen tuin kijk, dan zie ik dat sommige planten het beter doen als voorgaande jaren terwijl het droger was. Maar de planten die we juist hebben aangeschaft om goed tegen droogte te kunnen, ja, die hebben het heel erg zwaar gehad. En sommige hebben het zelfs niet overleefd. Ik heb hier een lavendel. Ja, je ziet het al, die doet het niet meer zo heel erg mooi. Nee. Deze heeft te nat gestaan, dus je ziet dat sommige wortels zijn weggerot. Over het algemeen kun je stellen, planten die goed tegen droogte kunnen, hebben moeite met nattigheid en omgedraaid. Ja. Maar planten die goed tegen droogte kunnen hebben, eigenlijk specifieke kenmerken waar je aan je al kunt zien of voelen dat een plant met minder water ook al heel erg blij is. Maar kun je het voelen zelf, zeg je? Nou, ik zal hier hebben 2 takjes van de lavendel. Ja. Het nieuwe blad dat is nog wel frisgroen, maar ja. Je ziet het oudere blad, dat is grijs. En dat betekent dat er minder bladgroenkorrels in zitten, waardoor ze ook minder zuurstof aanmaken, waardoor ze dus ook minder energie verbruiken. Mm-hmm. Het blad voelt een beetje harig, waardoor ze minder verdampen, dus dat haalt allemaal wat water tegen. En daar kun je eigenlijk aan merken dat deze plant weinig water nodig heeft. Okay. Hier staat een distel. Ja. Ik heb er heel even een blad afgehaald. Voel er maar heel even overheen. Mm-hmm. Die is wel ruw. Dat is ruw en er zitten wat haren aan. Nou, die haren zorgen er ook weer voor dat die minder verdampt en dus ook minder water nodig heeft. We hebben hier nog een mooi voorbeeld. Nou, grijzer als dit kan er bijna niet. De eucalyptus. Hier zie je al een dikke steel en als je het blad voelt, het is dik, stug, grijs. Ja. Ja. Dus die beschermt zichzelf tegen verdroging. Maar ik kan me voorstellen, met zoveel regen, ja, daar kun je ook bijna niks tegen doen, toch? Als tuinman zijnde. Nee, je kunt zorgen dat de drainage goed blijft. En in geval van nood en je hebt een hele mooie plant staan die je echt aan het hart gaat, zou je hem uit de natte grond kunnen halen en in een pot zo lang kunnen wegzetten. Ja. Ja, we hebben net over mediterrane planten gehad. En de naam zegt het al, mediterrane planten. Dat staat iets verder af van ons klimaat hier en onze omgeving. Ja. Maar er zijn ook vaste planten die wat dichter bij de natuurlijke oorsprong van planten in het wild komen, die ook heel goed tegen droogte kunnen. Okay. Nou, we kennen allemaal wel de zonnehoed, de naam zegt het al, maar er is ook de vrouwenmantel. En zoals hier de duizendschoon, ja. Die moet nu nog opkomen, maar daardoor zie je wel heel erg mooi blad. Je ziet het al, een beetje donshaartjes erop, wat grijzer. Mm-hmm. Wat ruwer. Wat ruwer. Dus die verdampt ook veel minder. En die gaat eigenlijk in de zomer krijgt die van die mooie schermbloemen waar heel veel insecten weer op afkomen. We hebben net de vrouwenmantel hier zien staan. Je ziet nu dat er mooi de druppeltjes op blijven liggen. Dat is ook omdat er dunne haartjes op zitten en het blad is wat grijzer. Dus die heeft ook minder water nodig. Dus ook met zon en droogte kunnen we toch mooie planten en bloemen zien? Ja. En ook als je het wat meer inheems wil hebben, kun je dus kiezen voor soorten die rijkelijk bloeien en die dus ook weer goed zijn voor de verschillende insecten en ook weer heel veel kleur geven aan je tuin.